Lach om automobilisten, al gaan ze nog zo snel. Over smaak valt niet te twisten, maar over schoonheid wel. Mijn ezel heeft tenminste een goddelijk model. Een goddelijk model. En hij loopt niet op benzine, maar op distels en op gras. Op mijn ezellimousine zit ik nooit krap bij kas. En hij bevuilt de lucht niet met heel weinig uitlaatgas. En hij raast niet langs de wegen, maar loopt peinzend langs een kloof. Ja, mijn ezel is terdege, een wijsgeerfilosoof. Maar onder ons gezwegen, soms wel oost-indisch doof. Zijn padrigging is prachtig, met zijn hoefjes zacht en fijn. Ik roep soms allemachtig, niet te dicht bij het ravijn. En dan kijkt hij achterom, verbaasd, je hoeft niet bang te zijn. Rijd met hem doorheen de velden en bevallig is zijn tred. Zoiets prachtig ziet men zelden op Hollands wegennet. Mijn eigen kleine ezeltje, mijn eigen cabriolet. Mijn ezel is mijn automobiel. Mijn automobiel, maar met een ziel. Ik lach en zing waar ik ook ga. Mijn autootje van 1 EK. En hij loopt niet op benzine, maar op distels en op gras. Op mijn ezellimousine zit ik nooit krap bij kas. Nooit te traag en nooit te vlug, op de heenweg maar ook terug. Het lied dat we nu gezongen hebben, dat heet Ezelkracht. En dat zing ik samen met Jesse Dorrestein, mijn zoon. Die maakt ook al jaren liedjes. En met deze tekst is het heel raar gegaan. Die heb ik een paar jaar geleden, heb ik die kennelijk geschreven. Ik wist niet eens hoe lang geleden, maar die vond ik een paar weken geleden in een map. Met allemaal nummers die niet goed waren of nog niet af of wat dan ook. En toen las ik dit nummer en dacht, jezus, dat is echt hartstikke goed. Van begin tot het einde. Dus het was... En Jesse die was toen bij mij en die kreeg die tekst ook te horen. En die had binnen een kwartier had hij daar muziek op gezet. Dat is wat we nu gehoord hebben. Dus, en wat goed is, komt vlug, zeggen ze altijd. Ik ben dus eigenlijk van plan om met Jesse een programmaatje te maken. En daar hoef ik niet eens een titel voor te verzinnen, want mijn schoonzoon belde op en toen die hoorde, toen wist hij meteen hoe het moest heten. Mijn vorige programma heette namelijk Het houdt een keer op. En volgens hem moest mijn programma nu gaan heten, ons programma moest gaan heten, nog even dit. En toen dacht ik, nou kan ik niet meer terug, want dit is zo goed, daar kom je niet overheen.